Kaatje viert Pasen. Hallo, ik ben Kaatje. Het zonnetje schijnt en in onze tuin staan rode en gele bloemen. Aan de boom groeien nieuwe blaadjes. Kijk eens hoe mooi de tuin nu is. Het is lente. Onze kip heeft nieuwe kuikentjes. Ze zijn in een ei gegroeid. En toen, krak, brak hun ei en werden ze geboren. Ik mag er eentje aaien van papa. Wat zijn de donsveertjes zacht en wat piept het kuikentje lief. Op school laat de juf ons een speciale knuffel zien. Dit is de paashaas, vertelt ze. Hij versiert chocolade-eitjes voor de kinderen. Met Pasen verstopt hij ze in de tuin. Jullie mogen die eitjes dan gaan zoeken. In de klas staat in een pot een grote tak met veel krullen. Het is een paasboom. Hij hangt vol beschilderde eitjes. Ik kan ze niet allemaal tellen. Zoveel zijn het er. En er hangen ook eitjes met konijnenoren in. Vandaag maken we een paasmandje, zegt de juf. Daar kun je de chocolade-eitjes inleggen die je met Pasen zult vinden. Ik stempel de eitjes op mijn mandje. Karel is al klaar. Je mag het mandje straks mee naar huis nemen, belooft de juf. Kijk papa, ik heb op school zelf een paasmandje gemaakt. Als het Pasen is, komt de paashaas. En dan mag ik eitjes rapen in de tuin. Mooi, zegt papa. Laat je mandje straks maar aan mama zien. Vandaag is het Pasen. Ik ben al vroeg wakker. Zou de paashaas al langsgekomen zijn? Vlug pak ik mijn mandje. Mama, papa, gaan jullie mee naar buiten? Eitjes zoeken? Ja, hier is een eitje verstopt. En daar nog een. En daar. Ik stop ze allemaal in mijn mandje. Wat zien ze er heerlijk uit. Vandaag eet ik lekkere chocola. Hoi Kaatje, roept iemand. Hé, het is Karel. Heb jij ook eitjes gevonden, vraagt hij. Ja hoor, kijk maar. Zullen we er eentje ruilen? Jij krijgt mijn gele ei en ik jouw rode. Papa, kijk, mijn mandje is vol. Mag ik al een eitje opeten? Het rode is voor mama en het eitje met de gele strik is voor jou, papa. We maken ons klaar voor het paasfeest. Voor het ontbijt gaan we naar oma en opa. Ik neem een paar eitjes mee voor opa. Voor oma pluk ik een bloem. Dag, oma. Mag ik naast jou zitten? Ik eet een gekookt kippeneitje in een dopje en een paasei van chocola. Lekker. Bedankt, lieve paashaas. Vrolijk Pasen.